Vanmorgen om 8 uur binnen er 2 ontploffings op het Vleenveld in Brussel. Een dikke uur later is het raak bij metrostation Maalbeek. Europarlementariër Jan Huytema van Makkingeer ziet een vergadering in het Europees Parlement, doet hij het nijs van naam. Dat is al heel onwerkelijk, want die metro hier vlakbij Maalbeek bijvoorbeeld, dat is een metro die het heel volle broekt wordt. Toch mooie werkers en mensen die hier in het Europees Parlement werken. Ik een mooi werken voor mij die metro van de morgen broekt. Het komt heel dichtbij en het is vooral heel onwerkelijk dat het gebeurd is. Alle activiteiten in het Europees Parlement van joert en morgen binnen stillijn. Het dreigingsniveau is verhegen. Natuurlijk wieren er al beveiligingsmaatregelen. Dus er wieren al militairen die bij de ingang stonden. En er wieren ook militairen die patrouilleren hier. Wij kunnen net echt nooit boeten zien, maar ik jij wel voor mensen dat er meer militairen binnen en dat natuurlijk de dikken hier afsluiten binnen, dat de metrostations natuurlijk afsluiten binnen, dat er geen vliegverkeer mogelijk is, dat soort dingen. Rond 60 studenten en docenten van de Ljouwerter School wieren in Brussel voor een studiereis of stage. Elsenien maakt het goed, zal de scholen weten. Een van hen is Anna van der Galien uit Hontem. Ze is in stage vlak bij metrostation Maalbeek. Opeens kwam een collega bij me van helemaal mijn training, want zij wie er haast als ze net op de fiets was ging, wie van de morgen wie ze daar uitstapt. Dus die weer helemaal onthutst van er is nog meer gebeurd en toen begon het echt rot te dreunen van dit is toch wel eng. Robin van Bussel uit Wielsriep studeert ook in Brussel. Hij wie met de trein onderwijs naar een cursus, krekboeten de Belgische haatstad. De schrik ziet er goed in. Zo net was het wel even heftig toen iemand ook zijn vader niet kon bereiken en die in Brussel was. En ja, het was wel even schrikken voor iedereen. Dan wennest in Brussel en nu is ik een soort maar de metro. Ja, best nou echt benauwd? Tot nu toe niet echt geweest, maar nu heb ik wel zoiets van oké, het kan wel zeg maar helemaal fout gaan. Ik bedoel, het zit nu wel in je achterhoofd, zeg maar. Maar wat voor gevoel is nou joert of aanzien weer de straat op gaan tingst? Ik denk wel dat ik wat argwaand omheen ging. Maar verder wel probeer je rustig te blijven. Want ja, het doel van die terroristen natuurlijk is om ons bang te maken dat wij net boeten door te komen. En het is echt zonde dat dan een dwang was, zeg maar.